Het idee komt eigenlijk omdat we hebben een stichting hier op Aruba, genaamd 360 Degrees of Innovation. En wij helpen eilanden wereldwijd te verduurzamen. En zo kregen we van 2 eilanden van de Caribische delen van het Koninkrijk en Nederland de vraag: hoe kunnen we het Koninkrijk als geheel meer met elkaar verbinden? Niet alleen Nederland en de eilanden, maar ook de eilanden onderling. En dat is natuurlijk een hele grote vraag. Ik heb het geluk, wonende op Aruba, om bijna iedere ochtend op Eagle Beach te lopen. En daar vond ik het antwoord op die hele grote vraag. We vinden verbinding in iets waar we allemaal van houden. En houden we niet allemaal van de natuur? En dat is de reden waarom we WOW gemaakt hebben. De naam WOW is ook een heel traject geweest om tot de naam te komen. We zaten met allerlei ideeën van enchanted, nature. En je kan het zo gek niet bedenken. Totdat we met verschillende mensen gingen praten en iedereen zei: wauw. Wauw, dat jullie dit gaan maken. Wauw voor de natuur. Wauw voor alles waar we mee bezig zijn. Het klikt. En het klikt. Dus we zeiden uiteindelijk: laten we het WOW gaan noemen. Iedereen begrijpt het. Iedereen snapt ook meteen waar het over gaat. Want de natuur is uiteindelijk ook echt wauw. Het heeft uiteindelijk 7 jaar geduurd. In 2019 kreeg ik het idee. Toen zijn we aan de gang gegaan. Weet je, als je een idee hebt en om uiteindelijk voldoende geld bij elkaar te krijgen om het ook waar te kunnen maken. Dat is een heel traject. Want iedereen zegt in eerste instantie: hartstikke goed idee. Kom maar terug als je je eerste funding hebt. Het eerste jaar hebben we dat niet voor elkaar gekregen en toen kwam COVID. Dus we moesten het even in de koelkast. We hadden met z'n allen andere belangen. In 2022 hebben we het uit de koelkast gehaald. En tot en met de dag van vandaag zijn we bezig. En hebben we vandaag de VIP-première mogen hebben hier op Aruba. Nou, ik denk dat we vanavond hebben kunnen zien dat we op tijd zijn. Als we met z'n allen een stapje extra zetten en er echt voor gaan zorgen met elkaar. En er zijn al zoveel waanzinnig mooie mensen bezig met de natuur. Als we allemaal net iets beter kunnen gaan kijken naar de natuur, net iets meer om ons heen kunnen gaan kijken, zullen we zien dat we allemaal een stapje extra kunnen doen. En dan zijn we nog op tijd. Absoluut. Ja, zeker. We hebben afgelopen donderdag al de première gehad op Curaçao in de movies. En gisteren de première op Bonaire. Vanavond dus de VIP-première hier op Aruba. En volgende week dinsdagochtend hebben we hier op Aruba de grote première. In Gloria, dinsdagochtend. En als mensen geïnteresseerd zijn, mogen ze ons altijd even een mailtje sturen naar info@wowthenaturefilm.com. En kunnen we kijken of we nog een plekje voor ze kunnen reserveren.